Ja, het is een convenant dat eigenlijk op initiatief van een aantal wethouders uit het noorden is ontstaan. En dat gaat erom dat we steden in de 3 noordelijke provincies veel meer gaan samenwerken. En eigenlijk met elkaar willen zorgen dat men een goed cultureel dekkend aanbod ontwikkelt. Maar ook zo dat je elkaar niet in de weg zit, dat je niet gaat concurreren met elkaar, dat je je stedelijke regio's versterkt. Nou, daar hebben ze mij natuurlijk ook voor nodig, want veel instellingen hier die ontvangen landelijke subsidie. En ik vind het een heel goed initiatief en we gaan het ook gebruiken bij de ontwikkeling van nieuwe landelijke cultuurperiodes. We hebben er zelf ook keihard aan gewerkt vanuit Leeuwarden, maar ook vanuit Friesland. Dus samen met mijn collega's in Groningen en Drenthe. Omdat we eigenlijk 3 jaar geleden samen met het culturele veld, dus zeg maar met culturele instellingen in het noorden. Nou, in Leeuwarden kun je dan denken aan bijvoorbeeld jeugdtheaterschool Meel of de jeugddansopleiding Friesland. Maar ook theater, om een aantal te noemen, Keramiekmuseum, Prinsessenhof. We hebben destijds de conclusie getrokken dat het in het noorden, als het gaat om het culturele veld, toch een beetje mager is. En wij zagen ook dat jong talent eigenlijk niet meer aan bod kwam in Noord-Nederland. Dus mensen eigenlijk toch wel vertrekken. Nou, wij hebben toen gezegd, laten wij dan gaan samenwerken. Niet met de rug naar elkaar toe gaan staan, maar als noordelijke overheden gaan samenwerken. Samen met het culturele veld. Want die theaterinstellingen en muziekopleidingen die we hebben in het noorden, die werken al lang samen. Hè. De mensen van bijvoorbeeld Vera in Groningen, het poppodium, werken samen met Neushoorn en Asterix in Leeuwarden. Dus eigenlijk allemaal hetzelfde. Het is toch een beetje gek dat je dat als overheid dan niet doet. Dus we hebben dat eigenlijk bekrachtigd in dit convenant. En we willen gaan inzetten op cultuureducatie, heel erg belangrijk. Op basisscholen en op middelbare scholen. Dat gaan we in Leeuwarden ook doen met kunstkaarten bijvoorbeeld. Kunstwerk in Friesland en in Groningen en Drenthe hebben ze een eigen traject. Maar we willen ook inzetten op talentontwikkeling. En niet alleen talent hier behouden, maar ook jong talent of sowieso talent vanuit andere regio's. En misschien ook wel vanuit andere landen in Europa. Want we zijn natuurlijk ook culturele hoofdstad van Europa. Hier naartoe halen. En dan krijg je een ontzettend mooie kruisbestuiving van jong talent op het gebied van bijvoorbeeld dans, beeldende kunst, theater en muziek. Ons publiek die reist over grenzen, de kunstenaars die reizen over grenzen. Dus ja, als de samenleving zich over grenzen heen beweegt, dan moet je dat als overheid ook doen. En we doen dit vanuit het besef dat als wij samenwerken aan een sterke culturele regio, dat eigenlijk alles dat onderdeel uitmaakt van die regio, daar ook sterker van wordt en dus ook de gemeente Groningen. De minister is vandaag ook aanwezig om mee te tekenen, want die juicht het initiatief van harte toe. Ja, dat is ontzettend fijn, omdat onderdeel van ons pleidooi is ook dat de overheid echt beter moet gaan samenwerken als het gaat over cultuurbeleid. Dus dat kunnen wij in de regio doen, dat doen we ook, alleen hebben we de Rijksoverheid ook ontzettend hard bij nodig. Dus we hopen ook dat de minister dat de komende jaren, deze minister of haar opvolger, dat ook de harte zal nemen om samen met ons te blijven werken om het cultuurbeleid en ook de rechtvaardigheid van het cultuurbeleid, om die ook beter te maken. Houdt het in dat er ook vanuit het Rijk meer cultuurgeld naar het noorden komt? Vooralsnog niet, maar er gaat wel cultuurgeld naar het noorden. Want instellingen hier in de noordelijke provincies die ontvangen landelijke subsidie. Voor de culturele hoofdstad is ook subsidie uit Den Haag gekomen. Maar we willen vooral nu kijken hoe we in die samenhang tussen wat landelijk, provinciaal en lokaal wordt gefinancierd, hoe we dat beter op elkaar af kunnen stemmen. En als wij er met elkaar in slagen voor gezelschappen om bijvoorbeeld minder 2 keer zich te hoeven verantwoorden voor de gemeente en voor het Rijk, ja, dan kunnen we met hetzelfde geld meer doen.